nog niet wie het alle nu lopen gaat. De tijd zal het leren, laat het los en geniet. Dan zoveel wel zien. Een meisje wordt een schoene vrouw, een knappe man en met haar trouwe wou. Twee meisjes worden hun geschenkt in dat dorpje aan de grens. En normaal komt in een sprookje dan, ze leefden nog gelukkig en lang. Maar met welke tegenslag